vragen we. Meezingen, het is een heel moeilijke tekst. Al die handen in de lucht. Hugo, Alex, Hugo! Wat? Ik ben Gert niet meer. Oeh. Ah ja, ik ben ook wel niet meer. Ik ben niet meer Gert van Samson. Dus je gaat dat nummertje niet zingen? Nee, ik zing geen Samson-lied. Dat zit hier 17.000 man. Maar Gert, dat kun je niet maken, luister. Wij willen... Wat ik? Nee, ik ben gestopt is gestopt. Ik doe vanavond geen compact. Allee, Gert? Nee. Je hebt nog dan zijn leeftijd om een comeback te maken, hè?